Over de details van die sporen kan ik op dit moment nog niet zeggen. Dat heeft alles te maken met de fase waarin het onderzoek zit. Het is nog zo beginnend. We willen eerst onderzoek doen naar de doodsoorzaak. Daarmee ook kunnen vaststellen, is het inderdaad een misdrijf? En mogelijk dat we dan iets meer details kunnen geven. Jullie zijn op zoek naar de partners van het slachtoffer? Ja, we zijn op zoek naar de mannelijke bewoner van het huis. Daarvoor zijn signalementen verspreid via Burgernet. We zijn uiteraard zelf te voet en via auto's op zoek naar deze man. En ook de politiehelikopter heeft uitgekeken naar deze man. Maar hij is op dit moment nog niet aangetroffen. Stel dat het toch een misdrijf is, dan is dit al het 6e slachtoffer hè? In korte tijd in Friesland. Ja, dat zijn allemaal heftige incidenten, stuk voor stuk. En wij doen ons uiterste best om die in ieder geval op te lossen. Maar het lijkt wel om losstaande incidenten te gaan. Dus in die zin kan je ze niet echt aan elkaar verbinden. En ik bedoel meer de druk op de recherche. Die is groot. Dit geeft inderdaad druk, maar tot nu toe kunnen we het gelukkig nog wel aan.